van harte welkom bij het Voorprogramma, een talkshow van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. In Limburg zijn ontzettend veel poptempels te vinden. De grote, zoals de Poppodia, Grenswerk, de Bosuil, de Nieuwe Noord, nou noem ze maar op. Maar ook kleine, maar die moet je wel even weten te vinden. En gelukkig is daarvoor de poptempelroute. Karen van Solkema en Sander Hoebe, welkom. Dank je. De poptempelroute, dat doet eigenlijk meteen denken dat ik in 1 dag langs al die poptempels kan gaan. Maar dat valt dan toch een beetje tegen, want er zijn het er eigenlijk veel te veel voor. Eigenlijk wel. En de route is ook nog niet helemaal uitgestippeld. Maar we hebben wel een stuk of 20 poptempels al weten te vinden. En die zijn ook al fysiek te bezoeken, ja. Wat versta ik dan precies onder een poptempel, Sander? Poptempel, dat kan van alles zijn, maar vooral waar muziek leeft. Hoofdletter L. Dus waar veel muziek gemaakt wordt of veel muziek, waar muziekgeschiedenis geschreven is. Ja. En dat is eigenlijk vaak achter gesloten deuren gebeurd, laat ik het zo zeggen. Dus dat wordt dan nu aan de buitenkant ook vertoond. Laten we heel even kijken hoe dat eraan toe gaat. Muziek leeft in Noord-Limburg. Zoldermuzikanten, fanfares, carnavalisten, koren, garagerockers en doorgewinterde professionals zorgen voor een levendige scene met veel fans en luisteraars. Maar waar ontmoeten deze gepassioneerde muzikanten en hun volgers elkaar? Zulke plekken noemen we poptempels, te herkennen aan die QR-code. Vandaag zijn we bij Club 77 en Keith mag ons gaan vertellen hoe het hier zit. Kom je mee? Keith, goedemiddag. Wat is Club 77? Waar zijn we nu? We zijn nu in Venlo, Club 77, al decennia waar muziek is, wat de klok slaat. En we hebben veel binnen is een sportbar en een mix van een bruin café. Er komen veel artiesten hier, veel repetities en carnaval tot en met zangkoor, noem maar op. Eén zo'n voorbeeld van die poptempels is dus Club 77 in Venlo. Sander, ik zei net achter gesloten deuren, maar ik bedoelde dan natuurlijk binnen ergens. Nu is het buiten ook zichtbaar. Door onder andere die bordjes, wat kunnen mensen ermee? Ze kunnen er naar kijken en ze kunnen ze nee. Maar het is vooral dat ze de grote QR-code er staat eventjes scannen met een telefoon, wat iedereen inmiddels super gewend is. En dan kom je op de website terecht, specifiek bij de pagina van de plek waar dat je bent. En daar staat dan, proberen we zoveel mogelijk informatie, zowel textueel als ook liefst met filmpjes, te laten zien wat er daar plaatsvindt op die plek. Ja, die geschiedenis waar je het eigenlijk net ook al over had, die komt dan naar boven, of die kun je horen, die kun je lezen. Ja, sommige plekken die hebben echt al 50+ jaar waar popmuziek plaatsvindt. En je staat daar voor een deur. Dus misschien staat er wat 's avonds laat in de schemer. En dan kun je zien bijvoorbeeld wat er binnen plaatsvindt. Of wat de agenda is, dat soort dingen. Ja, nou ben jij popcoördinator. Omschrijf me heel even nog, wat houdt het precies in, popcoördinator zijn? Ik mag mij bezighouden met popmuziek in Weert dan, in bredere zin. Dus ik probeer popmuziek naar een hoger niveau, een bredere doelgroep, meer mensen naar de popmuziek te trekken. En ben je dan als popcoördinator nu ook nog een paar verrassingen tegengekomen in die poptempels? Dat je dacht, ik wist helemaal niet dat die band daar gerepeteerd had. Of ik wist helemaal niet dat die geschiedenis daar speelde. Een van de plekken in Weert is bijvoorbeeld een van de middelbare scholen daar. De Philips van Hoorne. Die al bijna 40 jaar Van Hoorne Pop, een eigen popfestival organiseert. Waar dus ook in die bijna 40 jaar ook al echt verschillende mensen die opgestaan zijn, die nu in de landelijke popmuziek hun geld of in ieder geval die hun strepen verdiend hebben. En dat vind ik, die waren, had ik niet meer scherp. Dus dat is voor mij een logisch gegeven. Maar toen kwam iemand anders die kwam naar mij en zei, maar dit is echt iets voor die poptempels. Ik zeg, ja, helemaal waar. Hup. Nagel dat maar op die schooldeur daarvoor. Ja, dat mensen het maar kunnen zien en dat mensen het maar weten. Ja, en we merken gelijk dat bijvoorbeeld de school dan ook weer trots is van, natuurlijk, we worden erkend als poptempel. In ieder geval dat we druk bezig zijn met popmuziek, dat popmuziek voor ons belangrijk is. Ja, Karin, je zei het al, die route is nog niet helemaal af. Hoeveel poptempels zijn er op dit moment bekend? Ja, op dit moment hebben we ongeveer 20 daadwerkelijk aan de muur getimmerd. Verspreid over heel Noord-Limburg. En dan met Noord moeten we even zeggen, want je gaf al aan Weert. Hè? Noord is eigenlijk, jullie hebben het verdeeld in Noord- en Zuid-Limburg. Dus
even dat we niet midden overslaan, dat zit er ook nog bij. Ja, een deel wel. Ja, je kunt ook bijvoorbeeld nog naar Roermond toe. Daar zijn ook een paar poptempels. Ja, die scheiding is wel iets wat naar beneden getrokken. Ja, dat zijn er een stuk of 20 nu, zei je? Ja, we hebben iets van 20 plekken nu daadwerkelijk vastgelegd. Maar we kunnen er nog zoveel meer. Want we weten gewoon dat Noord-Limburg zoveel heeft te bieden. Maar ja, wij kunnen natuurlijk niet alles zien. Dus wij vragen inderdaad zijn nog steeds bezig om mensen te vragen van... hey, weet jij een toffe plek? Kunnen we bij jou terecht om zo'n bordje aan de muur te hangen? Waar is het eigenlijk vanuit ontstaan? Want ik snap dat je heel graag natuurlijk in kaart wil brengen wat overal speelt. Maar er moet ergens iemand geweest zijn die zei van... nou, ik mis dit eigenlijk nog op dit moment. Ja, het idee is eigenlijk vorig jaar, 2021, ontstaan. En Thijs Schrijdemakers die werd toen aangesteld als kwartiermaker van Noord- en Midden-Limburg. En hij had eigenlijk de taak gekregen van... ja, er zijn plekken in Noord-Limburg, maar hoe gaan we die nou kenbaar maken? En toen is hij eigenlijk ook bij mij terechtgekomen en zijn we samen op die QR-bordjes uitgekomen. Dus het was een behoefte van, ja, Noord-Limburg heeft zoveel meer te bieden, maar mensen weten er gewoon niet van af. Hoe gaan we dit fysiek de wereld inbrengen? Ja, en dat is dan natuurlijk aan de ene kant bij die plekken die we zojuist besproken. Club 77, plekken waar je altijd naartoe kunt. Maar er hangt ook ergens gewoon in de weide ergens een bordje. Zo van, hier was ook ooit iets. Ja, volgens mij zijn we bij Zwaanpop geweest. Ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar ja, dat is natuurlijk alleen in de zomer. Maar dat is wel een plek die natuurlijk heel Noord-Limburg herkent en erkent. Dus het is, ja, ze zijn er op de activiteiten, ja. Nu zetten jullie je met Pop in Limburg sowieso heel veel in voor de zichtbaarheid van de popmuziek in Limburg. Hoe is dat nu op dit moment? Heb je het idee dat het wel een beetje de bekende scene zeg maar uitgaat? Heb je het idee dat je wel andere mensen bereikt? Bijvoorbeeld met die QR-codes of met andere projecten van jullie? Ik denk dat we best wel een breed publiek ermee bereiken, maar ook mensen die er inderdaad even uit zijn geweest of even die herinnering weer nodig hebben. Of misschien wat oudere mensen die vroeger volledig in de popscene zaten en nu er een beetje uit zijn en toch dat herkenningspuntje weer vinden. Ik denk dat dat wel... dat op die manier wat breder wordt getrokken. Dus ja, zeker hebben we hiermee nieuw publiek bereikt. Ja, Pop in Limburg is natuurlijk nog druk met allerlei projecten. Daar komen we zeker bij L1 later nog op terug. Sander, hoe is het bij jou als popcoördinator? Waar ben jij op dit moment mee bezig? Goeie vraag, daar sta je me voor het blok. Oh, jouw hele agenda gaat door je hoofd. Ja, dat moet ik ook allemaal wat doen. Nee, ja. Ik wil je niet in de stress brengen, maar gewoon om een beeld te schetsen van waar je mee bezig bent. Op dit moment zijn we druk bezig met het vormen van de breakout sessions. Projecten, ook in Noord-Limburg, waarbij dat we dance en urban een writers camp willen laten vormen. 10, 15, 20 personen die dan samen muziek gaan maken, een week afgezonderd. Ik heb net een huiskamerfestival achter de rug, dus daar heel saai de afhandeling daarvan. Ja. Heel saai, maar zeg maar saaie type, maar je hart is er nog vol van, denk ik. Ja, zeker. Alleen maar liefde. Maar het was super cool. Ja, heel leuk. Allemaal die plekken waar normaal mensen braaf een bordje zitten te eten of waar ze tv kijken. Alles aan de kant en daar de deur open en allemaal mensen ontvangen. En muzikanten natuurlijk. Ja, super leuk. Tof. En waar kijk je naar uit? Als ik jou mag vragen naar je plannen voor 2023. Wat gaat er volgend jaar gebeuren? Ik wil heel graag bij ons in de regio de Kindermuziekweek heel veel met kinderen gaan doen, aan de slag gaan. Dat zou ik heel graag willen doen. Ja, veel meer met jongere kinderen en scholen. Dat gaat er allemaal nog aankomen. Dank jullie wel in ieder geval dat jullie wilden vertellen over de poptempelroute. Die poptempels zijn natuurlijk ook allemaal online terug te vinden. Dat zullen we ook delen bij L1. Karen van Solkema en Sander Roebe, dank jullie wel voor jullie komst. Graag gedaan. Wij zijn de Anesthetics en wij maken Modern New Wave. We zijn begonnen aan het einde van de middelbare school, denk ik, toen we elkaar ontmoetten. Het begon een beetje voor de fun en dat is steeds serieuzer geworden. We zijn nu in de Melslo, of als in tussen Melslo en Lottem, ergens in het Schuitwater. We repeteren hier redelijk vlakbij. Het is een mooie herfstdag, dus we dachten, mooie plek om te laten zien. Hoi. In Horst aan de Maas leeft er wel een redelijk
bloeiende muziekscene. Uiteraard komen de Heideroosjes hier vandaan. Rowanese heb je, zit om de hoek. En een aantal andere lokale bandjes, Afterparties, Andy and the Antichrist. Dus er is wel redelijk veel gaande als het gaat om muziek hier. Dus veel bandjes die repeteren gewoon in een oude varkensstal of zo. En wij dan in een oude champignonkwekerij. We hebben dus net een album uit, 1080. En we zijn nu druk bezig om die live ten gehoor te brengen en om ook online aan de man te brengen. Nu staan we ook in januari tijdens Eurosonic op de showcase van ons label, Gentleman Recordings. En ook daaromheen doen we nog wat eigen shows. Dus dat wordt heel tof, denk ik. We hebben eigenlijk 1,5 jaar tot 2 jaar stil gelegen qua live optredens. Dus ja, en we hebben allemaal nieuwe nummers, dus we hebben eigenlijk nog nooit live gedaan tot een jaar terug. Natuurlijk, als je zo lang aan de nummers werkt, dan is het natuurlijk leuk als je ze eindelijk ten gehoor kan brengen en kunt zien hoe het publiek erop reageert. Ik denk dat wij allemaal daar toch wel de meeste energie uithalen met live optreden. Wat is het geheim van 10 jaar samen muziek blijven maken? Ik denk open en eerlijk met elkaar zijn. Af en toe een beetje communiceren, oké, waar staan we, wat willen we. Vriendschap is natuurlijk belangrijk, dus dat je de vriendschap blijft onderhouden. Ja, wat is het geheim? Wat is het geheim? Er is maar 1 regel. En dat is ons geheim en dat is dat je nooit moet stoppen. Ja, het lijkt zo simpel, maar blijf als band maar bij elkaar. De Anesthetics zijn de nieuw uit Limburg. Pop in Limburg die houdt een lijst bij op Spotify, de release radar, met allemaal nieuwe muziek uit Limburg. Dus daar kun je ook hen nog beluisteren. De nieuwe honden, daar gaan we het over hebben met Bo van Kleef en Daan Goren. Dank jullie wel dat jullie er zijn. Van harte welkom. Dankjewel. Dank je. Daan, je bent als docent betrokken bij het Vista College. Nog niet zo lang, toch? Een paar jaar nu misschien? Ja, ik ben al 3 jaar betrokken bij de opleiding muzikant in Heerlen. In coronatijd ben je daar begonnen? Vlak daarvoor. Dus ik heb een half jaar normaal meegemaakt en toen kwam corona. En hopelijk hebben we dit schooljaar een normaal jaar voor het eerst. Ja, want je merkt nu wel al het verschil, neem ik aan. Hoe gaat het nu? Ja, dat je echt wel merkt dat iedereen weer energie heeft. En dat je gewoon echt wel volle bak daarop kunt inzetten. Ja, en er is ook weer veel meer mogelijk in de praktijk. Omdat we ook vanuit school ook vaak de praktijk ingaan naar poppodia zoals de Nieuwe Noord, de Oefenbunker, Volt. En dat kan gewoon weer. En dat is heel erg fijn. Ook in school kunnen we dus weer mooie shows neerzetten met een helemaal volle zaal voor publiek. En ja, dat is wel mooi dat dat weer kan, ja. Heerlijk. Ja, Bo, dat moet natuurlijk ook zijn waarvoor je die opleiding bent gaan doen. Juist dat live gevoel. Absoluut. Gewoon met je klas en bandgenoten samen optreden is natuurlijk wel echt het leukste waar je naartoe streeft met z'n allen. Ja, in welk jaar zit je nu? In mijn laatste, in het derde jaar. Ja. Hoe is dat voor jou geweest dan, zeg maar, die hele studie? Want je hebt dan beide kanten wel een beetje meegekregen. Zowel het wel corona-verhaal en niet corona-verhaal. Ja, het was natuurlijk in het begin kwam ik daar net binnen en dan is corona en dan kan je nog niet veel optredens doen. Dat is natuurlijk heel jammer, maar ja, je leert wel gewoon de andere kant daarvan te zien. Maar je geniet er nu wel extra meer van als je echt mag optreden en bij de Nieuwe Noord of bij de Oefenbunker mag komen optreden, dan geniet je er wel meer van. Want in het begin kon dat natuurlijk allemaal niet. En nu is het opeens heel vet als we dat echt mogen doen. Super fijn om te horen. Laten we heel even kijken hoe het er dan aan toe gaat.
Nieuwe Honden, dat is het project waar jullie maandenlang mee bezig zijn. Wat houdt het precies in, Bo? Het is eigenlijk een supergroot project dat je met alle opleidingen van KTM samen naartoe werkt. Dus alle opleidingen binnen dus ja, popmuziek, audiovisueel, drama, evenementenorganisatie, fotografie, podiumtechniek. Alles komt dan samen. En eigenlijk alle studenten van het laatste jaar werken dan allemaal samen aan één show. Dus het is heel belangrijk om dan goed te communiceren met z'n allen. En het is een heel groot proces wat heel erg leerzaam is voor elke student. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want als je nu al die namen bij elkaar opnoemt, dan Ja, denk het ik, zijn hoe heel krijg je veel het überhaupt bij opleidingen. elkaar? Ik dacht wel van, ik moet geen opleiding vergeten, want anders heb ik dadelijk een ruzie. Hoe gaat het dan in de praktijk? Hoe zorg je ervoor dat het allemaal samenkomt? Ja, eigenlijk is het heel goed met elkaar afspreken en veel communiceren met elkaar. Dus ook echt gewoon goede afspraken maken van hoe gaan we het doen, wat gaan we doen. Samen zitten met elkaar, dat is echt heel belangrijk. Ja, ook allemaal de neus dezelfde kant op hebben. Ja. Dat is soms in een band al lastig. Laat staan in al die opleidingen bij elkaar. Ja, iedereen moet wel natuurlijk gemotiveerd zijn om een hele vette show neer te zetten. Gelukkig is dat wel heel fijn als iedereen dat heeft. Daan, wat is jouw rol in dat project? Nou, wou er eigenlijk meteen precies op inhaken. Want we werken samen met die 6 opleidingen van KTM, van Kunst, Theater, Media. En wij als docenten hebben eigenlijk meer een coachende rol. Dus het is echt een project van de studenten. En we sturen bij waar nodig. Dus we geven bijvoorbeeld niet het antwoord, maar we geven wel de route naar het antwoord. En Nieuwe Honden is wel echt een show die helemaal door de studenten zelf wordt gemaakt. En het is wel heel mooi als dat na maanden werken, dat dan zo mooi op het podium tot resultaat komt. Dat is super mooi, maar het proces ernaartoe is heel erg belangrijk. En als docent ben je daar eigenlijk meer een coach in dan een docent met lesstof. Je wordt echt in de praktijk, ga je het eigenlijk voor het echt hier doen. Ja. Hoe was dat voor jou om daar voor het eerst in terecht te komen? Want je gaat misschien met wel denk ik een bepaald beeld, word je docent van, nou dan ga ik misschien dit en dit doen. En dan kom je in dit traject, Nieuwe Honden. Ja. Hoe is dat dan? Nou, ik vond het ik kende het wel al, het project. Maar ik vind het heel mooi dat ik daar als docent deel van uit kan maken. En dat je de studenten in die maanden tijd wel echt ziet groeien. Je ziet natuurlijk een groei in al die jaren. Maar als ze in dit project komen, dan zie je dat iedereen er keihard voor gaat. Dat iedereen daarvoor rent. En dan zie je echt iedereen heel erg groeien. Echt iedereen. En dat is heel erg waardevol. Dus ik prijs me gelukkig dat ik dat als docent mag doen. Echt zo echt in de praktijk. Ja, dat klinkt nu heel positief en energiek, maar het is met vallen en opstaan, denk ik, Bo. Ja, zeker. Er zijn altijd wel pieken en dalen, maar het is altijd heel belangrijk om elkaar te motiveren. Hoe bevalt in het algemeen de muziekopleiding? Want het gaat natuurlijk heel vaak over dat er misschien minder studenten zijn of dat er minder, zeker al op de basisschool, les wordt gegeven in muziek. Hoe voelt dat nu voor jullie? Want daar zal het bij jullie, neem ik aan, ook wel vaker over gaan, hoe dat gaat. Ja, we zijn op dit moment ook wel echt bezig op een aantal, qua opleiding muzikant, aantal punten. De instroom inderdaad. Dus dat vanuit in ieder geval de middelbare school, dat die doorstroom beter verloopt. Ook de uitstroom richting de praktijk of de vervolgopleiding. Wat ik, ook is meteen een mooie sneak peek, want als je geïnteresseerd bent, je kunt je nog aanmelden voor komend schooljaar. We gaan er ook nog een richting bij zetten. Dus je kunt kiezen uit drum, basgitaar, gitaar, zang en nu vanaf komend jaar ook piano. Ah, te gek. Dus kleine primeur. Ja, dus jullie zijn inderdaad enorm bezig met dat ontwikkelen. Voor jou, Bo, als student, merk je inderdaad dat het wel leeft onder de studenten. Van oké, we moeten ons ook inzetten om bijvoorbeeld les te geven op een muziekschool. Of kijken hoe dat gaat. Of ben je echt op dit moment nog gefocust op je eigen pad en je eigen carrière en komt dat misschien later? Ja, ik ben wel best wel veel gefocust op mijn eigen ding. Maar je merkt wel dat best wel veel mensen geïnteresseerd zijn of toch stiekem wel gitaar kunnen spelen of iets anders heel goed eigenlijk kunnen. En die dat eigenlijk toch wel heel erg graag willen. Dit is je laatste jaar. Ja. Mag ik dan vragen welke kant je opgaat? Weet je dat al, wat je hierna gaat doen? Ja, het liefste wil ik HBO. Dus het liefste naar een rockacademie of naar een conservatorium gaan. Dat is wel echt mijn droom waar ik uiteindelijk naartoe wil gaan. En dan hopelijk kan ik uitvoerend muzikant worden. En hoe zit dat qua toelating? Want dan moet je, neem ik aan, toelatingstesten ook voor doen? Ja, klopt. En eigenlijk nu op de opleiding worden we heel goed voorbereid om daar echt gewoon goed voorbereid naar die auditie te kunnen gaan.
zodat we hopelijk kunnen worden aangenomen. Ja, heel spannend. Dat zit er allemaal nog aan te komen. Op dit moment zitten jullie natuurlijk nog midden in Nieuwe Honden, want dat is een maandenlange voorbereiding. Hoe bijzonder is het eigenlijk dat dat bij een opleiding gebeurt? Is dat op meerdere muzikantenopleidingen zo, dat je echt met z'n allen samenwerkt naar één showcase? Het is wel een van de unieke projecten die wij wel hebben. We noemen dat productiehuis. Dus in de opleiding heb je niet alleen lessen en je hebt stages en natuurlijk je examens, maar je hebt er ook het productiehuis waarin je dus leert samenwerken in zo'n project als Nieuwe Honden. Je begint al bijvoorbeeld in leerjaar 1 al wat kleiner tussen opleiding muzikant en podiumtechniek, licht en geluid is dat. En uiteindelijk werk je natuurlijk door werk je toe naar die show, Nieuwe Honden. En dat is wel iets unieks wat wij als Vista bieden. Ja, dat is natuurlijk ook iets enorm groots wat jullie dan doen. En dat ook speelt dan in de stad. Hoe zit het eigenlijk met de verbinding van de opleiding met de stad? Kunnen jullie veel samenwerken met het poppodia, met cafés, met andere plekken? Nee, niet zozeer Nieuwe Honden, omdat dat bij ons in ons eigen theater plaatsvindt. Maar we zijn dus wel sinds kort we werken al samen met poppodia, maar met name met de Nieuwe Nog in Heerlen hebben we een project. En dat doen we dan niet alleen met de opleiding muzikant, maar ook podiumtechniek, licht en geluid. En eventproducer die alles organiseren. En eigenlijk komen we daar aan bij de Nieuwe Nog en we krijgen de sleutels, de druppels. En doe je ding, de tickets, de garderobe, het hele tourmanagement, het spelen, licht en geluid, de bar, het poetsen. En aan het einde van de avond komt alles weer netjes terug. En dan hebben we de hele avond die studenten dat zelf gedraaid. Nou, beter dan dat kun je eigenlijk niet van start gaan in zo'n opleiding, toch? Als je dat weet, dan ben je er klaar voor. Ja. Waar kijken jullie het meeste naar uit het komende jaar? Nou, eigenlijk toch wel om af te studeren en hier toch wel heel blij van deze school weg te kunnen gaan. Maar ook wel met een heel fijn gevoel, omdat ik echt wel een leuke tijd op deze opleiding heb gehad en heel veel heb geleerd. En voor jou, Daan? Waar ik naartoe kijk? Om nog steeds met de studenten nog verder te werken en ook met het docententeam, met de andere opleidingen, eigenlijk om steeds het onderwijs bij te schaven en nog mooiere dingen te bedenken eigenlijk die we samen met de studenten kunnen doen. Ja, het klinkt nu echt als iets unieks voor deze opleiding. Is dit nog, ik zeg het iets te makkelijk, te copy-pasten naar andere plekken in Limburg of naar andere opleidingen, zodat dit op meer plaatsen plaats kan vinden? Qua opleiding bijvoorbeeld muzikant en de hele afdeling kunst, theater, media, KTM. Dat zou te kopiëren zijn naar een andere mbo-opleiding. Maar wij zijn wel de enige nu in Limburg. Ja. In ieder geval goed dat die showcase er is, dat die show Nieuwe Honden er staat. Daar komen natuurlijk heel veel familie en vrienden kijken, maar daar mag gewoon iedereen naartoe. Ja, zeker weten. Open voor iedereen, dus dat kan in de agenda. Als je een keer een show van Nieuwe Honden mee kunt pakken, dan moet je dat doen. Absoluut. Yes. Dank jullie wel voor jullie komst. Bo van Kleef en Daan Goren. Dit was het voorprogramma. Hartelijk dank voor het kijken. Wil je heel veel meer weten over de Limburgse popmuziek? Dan kan dat via popinlimburg.nl. Tot het volgende seizoen.